Oh, you make me sway, you make me sway. Welkom bij de K-route. Ik ben hier in Levij van Drachten op de voorrondes van de kunstbende. Jullie kennen jongeren uit Friesland zien wat ze goed in binnen. Op het meet van taal, muziek, dans en theater. Het gaat ik om winnen, want de beste jongen die gaat naar de landelijke finale op 23 april in Amsterdam. Nou, hoe die kunstbende aarzen wat meer. Ik zal hem eerst vertellen wat er al in dit programma zit. Ellen Mirk komt van Ljouwert, maar werkt als modestyliste voor opdrachtjouwers uit grote steden als Parijs, Londen en New York. Halbe Pieter Klaus trof haar in Amsterdam. Gea Plantinga zocht dat haar droom stiltjes onwerkelijkheid wordt. Als freelance klarinetiste speelt ze bij het Radio Philharmonisch Orkest en het Asko Schoenberg Ensemble. En Hanne Gijs Jonker van Ljouwert kiest een multitalent nemen. Op de regionale voorrondes van de kunstbende die is ze mooi in de categorieën taal, theater, muziek en film. We gaan eerst naar de modestyliste Ellen Mirk. Ze komt van Ljouwert, studeerde aan het prestigieuze Marangoni Instituut in Italië en werkt nu in grote steden als Parijs en New York. Verleden week weer ze in Amsterdam. Het leuke is dat ze haar inspireren door schilders. Dit keer toch de 17e-eeuwse Delftse schilder Johannes Vermeer, die man van het mooie Ljachtische schilderijen. Halve Pieter Klaus, die weer daarbij. Maar van welke, from which side are you gonna shoot her? From a front, or from the side? Yes. Or we put her a bit to the side, that she's like this and like this. It looks more natural. Yeah. Okay, this jingle. De koud. Eigenlijk ben je een soort van communicator ook, want als een stylist werk je natuurlijk met verschillende stukken van designers en daar creëer je een nieuw gevoel, een nieuw geheel bij. Ja, dat sprak me altijd heel erg aan. Oké, let's go. Ja, is dat comfortabel, zo ver mogelijk? Ik zou graag iets willen maken dat nu past bij het huidige modebeeld. Dus dat je de trends communiceert. Maar dat het wel zo specifiek of zo artistiek is dat je het over 10 of 20 jaar ook nog mooi vindt. Veel contrasten, schone, clean, architectonische lijnen. Emotie vind ik ontzettend belangrijk in foto's. Ik vind het ook fijn om shootings te maken met een echt achterliggend thema erbij. Dat kunnen wij wel realiseren. Ik ben natuurlijk opgegroeid in het interieur eigenlijk. Mijn vader is een interieurdesigner en heeft hier zijn eigen winkel in Leeuwarden altijd gehad. Zelfs als baby was het al echt opmerkelijk dat zij altijd de mensen recht aankeek. Afgezien daarvan, ik denk dat wij beide heel sterk visueel gericht zijn. Bij tijdschriften heb ik gewerkt voor Schön Magazine, Volume Magazine en The Ones to Watch. Verder ben ik net fashion editor geworden van Twill Magazine. En ben ik ook net onder andere op Vogue Talents geweest. Dus eigenlijk van alles en heel internationaal. Niet alleen in Italië, maar wereldwijd. Ik werk voornamelijk in Italië, maar ook in andere landen. Ik heb gestudeerd hier, management, economie en recht. En toen daarna ben ik naar Milaan gegaan en heb ik een masteropleiding gedaan op Istituto Marangoni. We gaan een shooting doen in Amsterdam met de Italiaanse fotograaf Riccardo Bernardi, waar ik ook veel mee werk in Italië zelf. Hoi, ik heb een afspraak voor shopping. En de inspiratie is de 17e eeuw.
Dus Nederlandse Gouden Eeuw, Johannes Vermeer. Dus ik ben met name geïnteresseerd in losvallende stoffen, doorzichtig ook, lichte kleuren, eventueel ook jeans. Het mag wel een beetje dirty, hoe zeg je dat? Een beetje gekreukeld of verfvlekken. Het is natuurlijk een schilder. Dus, Ik had net het setje gepakt en dan had ik deze bij gepakt, maar ik dacht dat ik hem weer op mijn rekje had gehangen. Maar heb jij hem wanneer heb jij het nodig? We schieten donderdag. Vrijdag is het weer terug. Oh, dat zo. Oké. Ja, want ik woon niet hier, dus we schieten en ik ga weer terug. Dus vrijdagochtend is het alweer terug. Oh, dat is fijn, want dan vraag ik gewoon of ik het naar jou kan reserveren. Dan doen we het gewoon zo. Oké, dankjewel. En deze kan er ook uit. Dus dit is mijn selectie. En deze is natuurlijk helemaal perfect van Bas Kosters met al die verfspatten erin verwerkt. Ook Hollands blauw met wit, dus wat willen we nog meer? Dat hebben we al niet, maar die wil dat we met Henny op Ik heb wel een aantal referentiepunten, ook niet alleen met kledingsfeer, maar natuurlijk ook qua fotografie waar we rekening mee houden, locatie die erbij moet passen. Maar qua styling specifiek lichte kleuren, want het verhaal van Johannes Vermeer is natuurlijk dat het eigenlijk een dienstmeid was die daar in dat huis werkte waar hij schilderde. En die alles schoonmaakte en zo ook zijn atelier. Bella, molto bella. Brava, Anne. The Girl with the Pearl Earring, dat schilderij is op die manier ontstaan. En dat verhaal wil ik wel graag laten zien. Dus het is een dienstmeid, dus dat betekent die in een heel luxe huis woonde. Dus dat was ook mijn idee om het in een wat luxer huis te schieten. Maar zij eigenlijk het tegenovergestelde. Cool. Very nice. Move your hand a bit. Okay. But always looking out. And try to bend this one a bit more. The best thing is that both the photographer and the stylist are totally connected on the shooting. It is so professional and so into her work, and so you can trust her totally. That's it. That's the best thing for a photographer. Wow. Yeah, more. Okay. You can cut. Yeah, I don't really like the position, to be honest. How she's positioned, I think she should turn a bit. Mensen weg laten dromen, dat vooral, dat is natuurlijk mijn achterliggende gedachte. Uiteindelijk om mensen gelukkig te maken. You're too windy! Qua consultancy zou ik ook graag verder willen uitbreiden. Dus meer grotere dingen doen, campagnes doen. En de modewereld hoop ik toch wel echt iets mee te kunnen geven, zeg maar. Yeah. Thank you. De dag hield 280 jongeren uit Friesland mooi aan de kunstbende. Een van de deelnemers is Hannegijs Jonker. Ze komt uit Ljouwert, is 18 jaar en doet dat voor de 4e keer mooi. En dat net alleen, ze komt ook nog in 4 verschillende categorieën uit. Taal, film, theater en muziek. Waar is er nou het beste in? Het beste? Nou, ik weet niet of er één is waar ik echt het beste in ben, maar theater, daar hebben we wel echt het meeste werk in gestopt. En in theater komt eigenlijk ook wel weer muziek en taal een beetje terug. Dus theater is gewoon de combinatie van alles. Maar best wat in vorm, want de beste wordt best wat in vorm. Ja, ik denk het wel. Ik denk niet dat ik de ene dag beter ben dan de andere, maar nou ja. Best altijd wel in vorm. Ja, ik ben niet ziek of zo, dus dat gaat wel goed komen. Oké, nou een hele soort succes en we zien goed het aan. Ja, dankjewel. We gaan eerst naar Amsterdam, waar we naar Gea Plantinga. Gea is 27 jaar, komt vanuit van Ljouwert en is freelance klarinetiste.
Lijkt me trouwens net makkelijk in deze tijd. Maar Gea gaat het goed, want ze spelen het onder oren bij het Radio Philharmonisch Orkest en bij het Asko Schoenberg Ensemble. Nou, met het laatste ensemble spelen ze 2 weken lang in een uitverkocht muziekgebouw aan het IJ in Amsterdam. As you know, in the musical score of Peter and the Wolf, each character is represented by a corresponding instrument in the orchestra. Here is Ivan, the cat, represented by a clarinet in a very low register. Ik vind het heel leuk dat het met Peter en de Wolf associeert wordt, absoluut. Ik vind het zelf ook heel goed schreeuwen, namelijk Peter en de Wolf. En ik vind die associatie die hij oproept met dat stikje, dat is echt wel echt een sloepende kat, vind ik absoluut. Dit is een hele bijzondere klarinet. Dit is net een gewone klarinet zoals je die zeggen bij het plaatselijke harmonieorkest. Misschien eens je geluk aan. Dit is namelijk een S-klarinet. En een gewone klarinet is ongeveer zo lang vanuit de top. Dus die is nogal een flink stuk groter. Een legerrek. En de S-klarinet is dus volle heger. Dus je bestklarinetten viel ik niet meer op thuis, omdat dat toch ik al van mijn jochende elke dag. Maar dit instrument vind ik toch ook wel heel erg leuk om te doen. Ik toch vooral door de specifieke rol die het had. Als die in een symfonieorkest S-klarinet spelen, is dan best wel degene die het meeste lawaai maken door het algemeen. Wanneer kreeg u in de gaten dat de klarinet voor jou meer wie dan alleen nog maar een instrument? Dat was eigenlijk al heel jong. Ik denk dat ik in ieder geval wie dat ik echt dacht van goh, ik vind het wel heel erg leuk om te doen. Wat ik zei, ik ben van een jonge leeftijd al heel fanatiek. En ik kreeg gewoon in de gaten dat ik het eigenlijk het allerleukste vond om te doen. Ik weet nog dat ik dan naar school altijd die oefeningen. En ik heb eigenlijk op de middelbare school ik mijn vakkenpakket zo aanpast dat ik zo weinig mogelijk hoefde te doen en zo vol mogelijk klarinet kon spelen. Dus ja, het was eigenlijk van heel jong wie dat wel een grote prioriteit is. En het wie meer voor mij dan alleen maar ik moet mijn verske oefenen, want ik moet volgende week op les het spelen kennen. Ik wil het gewoon heel graag heel goed kennen. Ik weet net of mijn klarinet echt een afspiegeling is van mijn karakter. Ik weet wel dat hoe ik speel een afspiegeling is van mijn karakter. En ik ben als persoon een mens die heel erg over controle over wil hebben. En dat merk je dan ook waarom in hoe ik speel. Gea werkt zo'n kwart ik 4 dagen in de week als producent bij het Concertgebouw. Een interessante baan. Maar gaat het net ten koste van haar muzikant wezen? Of heeft ze er juist voordeel bij? Doordat ik produceer, heb ik zeg maar, produceren vind ik heel erg leuk, laat ik dat voorop stellen. Ik vind het echt een leuke baan. En daardoor heb ik wat zekerheid, waardoor ik klussen nemen die ik leuk vind om te doen om te spelen. Maar dingen waarvan ik denk, dat vind ik minder interessant, die kan ik dan lezen litten. Omdat ik denk, ja, ik hoef het jild net te doen. En dat vind ik een hele grote vrijheid, ja.
Als er nou even heel diep van binnen just, wat droogt hij dan op dit moment? Dat klinkt heel stom, maar klarinet spelen wie toen ik jong wie het allerleukste wat ik deed. En dat is het eigenlijk nog steeds. Dus voor mij is klarinet spelen nog steeds geen werk eigenlijk. Ik bedoel, ik word ervan betalen, dus in die zin is het werk. Maar voor mij is het nog steeds het allerleukste om te doen. Ik heb gewoon het repetitieproces vind ik ontzettend leuk. En van concerten krijg ik nog steeds een enorme kick. En ja, dat droogt mij nog steeds. Ik wil nog steeds gewoon heel graag op dat podium staan. En het liefst te geren mijn oren en gewoon een heel gaaf concert, Jan. En dat droogt mij absoluut nog steeds, ja. Op deze voorrondes van de kunstbende komt altijd een soort volk aan. De verwachting is dat er zo'n 800 man publiek deel komt. En zoals ik zei, 280 jongeren dagen er hier om mij. Hanne Gijs staat nou klaar om het podium op te gaan met haar theatergroep De Trap. Annette Huisman die zocht haar van de week al eerder thuis op en toen vertelde ze haar dat ze heel graag naar de Kleinkunstacademie wil. Nou, ik heb in Amsterdam auditie gedaan, omdat die opleiding van alle toneel- en theateropleidingen die hier in Nederland bestaan, dat er nog best wel veel zijn, spreekt die opleiding mij het meest aan, omdat het breed is. Het is kleinkunst, dus dat is dans en theater en muziek. Ik ben heel benieuwd hoe ver ik kom. Ik heb geen idee eigenlijk wat de concurrentie is, maar nou ja, het niveau is daar gewoon heel hoog. En er doen 1000 mensen auditie of zo, dus ik was al lang blij dat ik door ben naar de tweede ronde. Ik zag je op het busstation van Abbekerk. Jij mij ook, maar niet onthouden. Vreemd, want er zijn daar ongetwijfeld niet vaak mensen met mijn kapsel. Ik zag je en er is daar niets. Ja, weiland, weiland, snelweg, weiland, niets. Was in de verte schaduw van een kerk. Maar niet onthouden. Vreemd, je had geen fiets. Niemand droomt van tegenslagen. En toch stappen er mensen uit in Abbekerk. Met voorbedachte raden, toch? Of jij mij niet? Hanne Gijs is al zo'n groep 1 van de basisschool vriendinnen met Elise Jepma. In groep 8 kreunen ze te jaren haar een eerste liedje. En nu zullen ze oefenen voor haar muziekperformance voor de kunstbende. Ik kan toch ook een keer dit lied doen? Maar je speelt al piano. Dus? Nou, dat is jouw talent. Dus je wil zeggen dat ik geen talent heb om te zingen? Nee. Ik kan toch ook een keer dit lied doen? Ja, nee, maar jij speelt al piano. Ja, dus? Ja, dat is gewoon jouw talent. Oh, dus je wil zeggen dat ik geen talent heb om te zingen? Nee. 'Cause I woke up with a happy mood. Don't need you around being misunderstood. You feel much better if you do like I do. Het is een originele constructie. Cabaret, persiflage en een zelfsmaken popsong. Maar in muziek zit er eigenlijk wel veel theater. Dat is ook een beetje, als we buiten de kunstbende om dingen doen, dan is het ook altijd wel met muziek, maar wel met de knipoog, zeg maar. Ja. Wel met theaterdingen erin. Een beetje cabaretachtig soms. Maar Vardo Mulder vormt Hanne Gijs een oorduo. Together hebben ze al heel wat filmpjes in elkaar niffelen. En ik al eens een prijs won. Nou, we hebben dit keer, we maken wel stop-motion filmpjes, zeg maar. Dus gewoon foto's achter elkaar zetten. Het is een dom filmpje. Het is een heel dom filmpje, inderdaad. Het is een beetje een filmpje voor de grap. Ja, het is een filmpje voor de grap. Hanne Gijs, haar mem zit in de muziek. Ze jouwt dwarsfluitles. En weet zelfs uit haar eigen praktijk dat het net altijd taf valt om rond te komen. Wat vindt ze van de ambities van haar dochter?
Ik vind het fantastisch. Als ik zie hoe zij haar leven lang al bezig is met muziek, met taal, met... Nou, klein kind heb je ook nog dansen gedaan. Ja, dit is gewoon Hanne Gijs. Dus ik snap wel dat ze dit gewoon eigenlijk wel moet doen. Ja. Maar het is wel een onwisse toekomst natuurlijk. Heel, ja. Maar ik denk, als je je hart volgt, als je je passie heen gaat, dan komt er wel iets. En misschien moet ze gewoon wel met andere baantjes er echte inkomen bij elkaar scharrelen. Maar ik vind dat je je hart achterna moet gaan. Ik vind mezelf niet per se verlegen of zo, maar ik ben niet iemand die heel extravert is, zeg maar. Ik ben niet heel druk of altijd spontaan of zo. Maar op het toneel, ben je vaak ook iemand anders en dan doe je ook dingen die je normaal niet zou doen. En op het toneel durf ik wel gewoon alles te doen. Ik schaam me dan niet of zo. Op naar Gautum om te oefenen met de vriendinnen van het Sais VWO van Pieter Jelles. Terwijl je verlien woen ze alles een eerste prijs met haar theatergroep De Trap. Dit is Sophie. Sophie koos ervoor om onopvallend door het leven te gaan. Daarom danst ze niet meer. Sommigen denken dat het komt door het plotselinge verdwijnen van haar kat Willem. Anderen geloven dat het komt doordat ze dingen ziet die normale mensen niet zien. Nou, het stuk gaat over een meisje, Sophie. En het is niet heel duidelijk allemaal, maar het gaat eigenlijk over dat zij dingen ziet die andere mensen niet zien. En wat we wel goed vonden passen bij het thema illusie. En daar hebben we eigenlijk allemaal scènes bij bedacht met rare dingen die gebeuren. Zodra het donker is, ben ik alleen nog maar bezig met de priemende ogen en stinkende adem van monsters. Het zijn de meest gruwelijke wezens die je je maar kunt voorstellen. Ze hebben vieze, lange, harige vachten waardoor je spinnen en muizen inkleven. Anderen hebben 1 oog of 4 armen. Of afschuwelijke bulten over hun hele angstaanjagende lichaam. Het is best ingewikkeld met 6 regisseurs. Ja, het is niet dat we altijd grote meningsverschillen hebben of zo, maar het is gewoon heel veel inbreng van verschillende mensen. Jullie moeten eigenlijk nog even knallen met een eerste prijs, hè? Ja, eigenlijk wel. Ja, het zou wel superleuk zijn. Daar hopen we natuurlijk op. En het gie net onaardig met Hanne Gijs. In 3 van de 4 categorieën dat zo mooi die voel ze in de prijzen. Bij taal hier ze de 2e, film de 3e en met het theatergroep De Trap pakte ze de 2e prijs. Sommigen hebben 1 oog of 4 armen. De eerste prijs van theater wie van deze 2 jongens, Jochem van der Woude uit de Griep en Bram Adriaans van Ljouwert. You make me sway. Oh, come on, darling. En deze Rimmer Woudstra van Drachten pakte de eerste prijs in de categorie muziek. Voor meer informatie over de kunstbende surf www.kunstbende.nl. Dit weer de kaart voor deze week. Na je week dan rikt prins Willem-Alexander de Geuzenpenning uit. En dat docht hij op muziek van Jon de Haan, die dit er speciaal verschreeuwt. Een moeting met de beste theaterauteur van dit hier, Lot Vekemans. En de leesclub van Tjemerum, die jouwt ongezouten kritiek op het nieuwste boek van Bouke van der Hem. Voor nou, bedankt voor het zien en tot na je week.